Heb jij jouw agenda geopend in onze Intramed Web applicatie en dacht je, dat is onoverzichtelijk? Dan hebben wij de tip om dit te optimaliseren. Je kunt Intramed Web de komende tijd gewoon naast je huidige Intramed gebruiken. En zo kun je rustig wennen aan alle nieuwe functionaliteiten en kun je Intramed optimaal inrichten voor het fijnste gebruik. Een goed voorbeeld hiervan is de takenfunctie. Deze kun je goed gebruiken om niet voor iedere taak een losse notitie in je agenda te zetten, maar taken met een duidelijke deadline in Intramed Web te maken. Zo zorg je ervoor dat taken waar je op een dag niet aan toe komt, zichtbaar blijven in jouw takenlijst en je ze niet kunt vergeten. Doordat je Intramed Web naast je huidige Intramed open hebt staan, kun je gemakkelijk switchen tussen deze twee schermen en je taken overzichtelijk beheren. De takenfunctie in Intramed Web is volop in ontwikkeling. Wil jij hierover meedenken? Kijk dan eens op onze discussiepagina en laat je feedback voor ons achter. Om het grote aantal losse notities in je agenda nog beter te stroomlijnen, zit er in Intramed Web de functie afspraaknotitie. Het grote voordeel is dat je aantekening ook bij de afspraak van de patiënt blijft, ook als je de afspraak verplaatst. Zo ben je niet bezig met dubbelop afspraken en notities knippen en plakken, maar blijft alles overzichtelijk bij elkaar. Je kunt afspraaknotities ook gewoon terugzien in je huidige Intramed. Daar kan je ze alleen nog niet bewerken. In Intramed Web kan je ook op een makkelijke manier een tijdsblok in je agenda reserveren voor verschillende zaken, zoals administratie, reistijd of simpelweg alvast even een plekje reserveren voor een patiënt die je later gaat toevoegen aan de administratie. Deze reserveringen zie je ook terug in je huidige Intramed, maar het aanmaken van zo'n reservering gaat in Intramed Web een heel stuk makkelijker en intuïtiever. Geef je veel groepsbehandelingen in jouw praktijk? Dan zie je nu nog flink veel kleine blokjes op hetzelfde tijdstip, wat natuurlijk niet zo'n fijne weergave is. Hier zijn we binnen Intramed hard over aan het nadenken hoe we groepsbehandelingen beter en handiger kunnen weergeven. We kunnen jouw input goed gebruiken. Vul onze korte enquête in en denk met ons mee. Wil jij weten wat Intramed Web nog meer kan? Ga dan naar intramedexpert.nl/intramedweb.